Omdat dit weekend de competitie begint, worden Rier van Commissarissen zo gauw mogelijk een nieuwe directeur benoemen als opvolger van de opstapte Robert Veenstra. Gaston Sporre is uitgekozen vanwege zijn grote ondervinding als voorzitter van PEC Zwolle. Hij heeft PEC Zwolle ooit uit de misère gehaald. En nou laten we het bij Heerenveen geen misère meer noemen. We gaan vooruit. Het moet gebeuren op het voetbalveld. En we zijn hartstikke blij dat hij bereid is om algemeen directeur te zijn. Sportclub Heerenveen houdt voor het komende seizoen rekken met een tekort tussen de 4 en de 6 miljoen euro. De club had sponsors verlenen vanwege de onrust. Sporre wil de band, maar die sponsors weer onheljen. Er zijn ook sponsoren weggegaan vanwege het feit dat hier enige turbulentie was bij de club. En we hebben ook vandaag afgesproken met de commissaris dat we de komende periode in gezamenlijkheid weer de stap gaan zetten naar de mensen die toch een zekere teleurstelling hadden. We gaan weer kijken of we iedereen weer bij de club kunnen gaan betrekken. En we hopen dat we echt toch daar aanstaande zaterdag een heel mooi begin mee kunnen maken. Als oud-voorzitter van PEC Zwolle is Sporre een goede bekende van oud-Heerenveen-voorzitter Riemen van der Velde. Sporre zal hem vooral draande houden met het voetbalbedrijf. De formatie van het nieuwe stichtingsbestuur zal dienen worden door de twee onderzoekers Jos Vaassen en Lense Koopmans.